SVP klopper gebruiken. Geert Streunding en Marlies Overhof. Kunstenaars. Hé, maar het werkt wel. Er komt iemand. Goedemiddag samen. Goedemiddag Alain. Zo zitten we alleen. Dat zien we. Ja? Nou ja, wij zoeken... is dit hetzelfde adres allemaal? Oh. Ja. Wij zoeken La Balance. Het atelier. Het atelier. Is dat van u? Nee, van een vol. Oh. Is die er ook? Jazeker. Laat je even horen. Ja, maken we even een preutje. Oké, Oh. prima. Gezellig. Jo. Marlies en... Even smal spieken. Marlies en Geert. Hopelijk ziet Marlies het ook zitten. Ik vond Geert eigenlijk nog relaxed. Oh, geen probleem. Hoe moet ik ze even halen? Ik heb hem gedaan. Dat komt ze. En dan ziet je Geert Ja. en dan komt nou Marlies. Ja. Ja, had ik het toch goed gezien? Ja. Wat doet u me aan? Marlies! Ja, wat een verrassing. Nou ja, verrassing. Proten we Limburgs of niet? Ja, laten we dat doen. Ja? Ja, ja. Marlies, nou ja, Geert had ons al herkend als ziende dus L1. Ja. En nou ja, we worden eigenlijk ook wel een beetje getriggerd door La Balance. Oh ja. Ja, Waarom La Balance? ja, la balance is eigenlijk het zoeken naar evenwicht. En ik geef zowel in mijn atelier dat lui kunnen boetseren en weer balans kunnen vinden in zichzelf, maar ook in mijn praktijk. Dus ja, zoeken wie kunnen er in dit leven weer in balans komen. Ben ze dan Ik ben ben ze kunstenaar of ben ze... energetisch therapeut. Ah, Ja. we hebben een keer, dat was namelijk ook hè, dat was in dat theehuisje hè, die maakte, en dat had ook een therapeutische achterliggende gedachte, Ja. die schilderde iconen Oh, mooi. met ook mensen en die kregen daardoor ook weer een hele hoop rust terug. Dat is het hij ook. En we doen één keer in de maand, ja, nu even een nieuwe meneer zoeken. Magelen met de mensen. Zodat ze gewoon eerst wandelen met minimaal in de natuur. Dan bij de koekenpan gewoon ze een hapje eten. En dan doen ze het wie ook met mij magelen. Mergelen? Magelen. Ja, dat is een goed stuk wat ik zelf heb gemaakt. Maar de lui die komen eigenlijk van het ganse land. Heb ik geen lui. Die dan één keer per maand die zich een weekendje Zuid-Limburg hebben gepermitteerd. Wat voor zeggen vanuit de stad naar de natuur in. En die zien dan een hele dag, zien ze onderdag, zowel met wandelen, als magelen, als lekker eten. En dat gaat ontzettend goed. Alleen nu moet voor in deze tijden een nieuwe, iets nieuws vinden natuurlijk. Ja, maar Lies, wie duizen dat dan in het nieuwe normaal? Wat ook Ja, wel precies. het Dus nieuwe abnormaal wordt precies, genoemd. een nummer joh. Dus in mijn kop
wil ik het hij op de binnenplaats gaan houden met afstand. Dus we willen toch wel weer gewoon proberen om toch met de lui een groepje van 4. En niet 25 wat ik dan normaal dikster heb. Dan maar 4 keer 4 of weet ik het gaan doen. Maar ik ga dat dus echt proberen om dus op afstand met de lui weer aan het markten te gaan. Want het geeft zo een rust aan de lui. En ze worden zich zo bewust wat eigenlijk hij in de grond zit en wat het hij vroeger een ziekenhuis is. Ja, dan luid ik dan op bedanken en zeggen: ik heb 2 oren niet in mijn kop gezeten, maar in mijn hart. En dat is de bedoeling voor mij. Oeh, dat is een mooie. Ja, ja. Ik heb 2 oren niet in mijn kop gezeten, maar in mijn hart. Ja, echt lui uit Amsterdam die zeggen: Is dit van zichzelf, Marlies? Dit is van mezelf. Ja, dat is helemaal van mezelf. En ik zit de lui gewoon opleuien. En die zeggen: ik ken dat niet. Ik zeg: nou, ga ik er maar eens lekker zitten. En we beginnen dan met een heel korte meditatie over pijnzing. Die is van uit de kop in de hartkunst. Dat is weer weer als een kind. Niks aantrekken, we zitten even mee. Wat zal hij zeggen? Wat zal ze toe zeggen? Nee, maar wat vul ik? Maar ik zie eens een korte over pijn. Wie duidt ze dat dan? Hoe brengt ze mensen in een korte tijd van het kapje in het hart? Wie gaat het? Ik vraag dan om ze de ogen te sluiten, te doen en de hand op het hart te leggen. En dan ga ik natuurlijk een korte geleide meditatie doen. En ik zeg dan natuurlijk: jongens, alles wat we deze week hebben metgemaakt, wat het weer zit, gaan we ons lekker uitblazen en eens loslaten. Dat doe ik dan 3 keer. En dan zeg ik: als ik dat dan toch zo bezig zie, dan gaan we doen naar het hart ook. Nou ja, wat we ons even veulen, dat we het willen maken. Beginnen anderen, dingen van dit kritiek of dit vindt dat niet goed. Nee, wat hoog ze nu als kind zelf. Nou, dan komen de schoonste dingen uit. Zal ik zeggen: ik loer niet naar de anatomie, ik loer naar het gevoel. En er was een vrouw die zag van, had 3 heel creatieve lui bezig. En was zelf maar zo bang dat ze het niet goed deed natuurlijk. Ik zei: wat wil je dan maken? In een goed gesprek over de heg. Ik zei: toch over dat dus maken. En dan hadden ze echt zo'n heg gemaakt met een huisje achter en er stond een figuur achter en een dek aan het oog. En dan ga ik echt niet kijken, zitten die bijna of die ja. Toch gaat het niet om. Het gaat erom dat die vrouw een gevoel en ja, gewoon kwijt wordt in de maag. En dat ze echt 2 uur niet bezig is van, wat zal ze nu ervan zeggen, die anderen. Nee, maar gewoon vol overgave roman zat te kijken, wat is die bezig? Die is echt. En ook kinderen en pubers, we kregen deze families. Ik wist niet dat Nederland zoveel vriendengroepen had. Ik wist niet, die soms al 30 jaar vrienden zijn. Echt ongelooflijk. Die komen heel erg mergelen en boetseren. Ja, die komen hier allemaal mergelen. Maar ja, dus nu wat we dan opnieuw gaan uitvinden, wie we dat gaan doen. We hebben een heel goede natuurtuin. Misschien is dat de oplossing, dat ik ze gewoon heel veel terrein in de tuin zet. Mogen we misschien even een kijkje in het atelier? Was ze dat thuis? Dat is nu even bezet het op de koop. Op de koop? Zo zeggen, op de koop. Voorzien om zoals we iedereen om te reorganiseren. Ja, nu in deze tijd. Nou, houden we ik dat. wil wel een blokje mager laten zien. Pak ik even een blokje mager met een... Dat is leuk hè, terwijl Geert gewoon lekker op de achtergrond in de keuken aan het rommelen is, luistert er toch mee. Ja, ik zal zeggen dat dat een perfecte combinatie is. Ook wie hier met die lui gaat wandelen en dan de lui vertelt van hij is vroeger die ziekenhuis en over kruiden en over geologie en alles. En dan komen ze bij mij en dan weten ze gewoon dat de maag al zoveel miljoenen jaar oud is, dat ze wel met respect met omgaan en dat ze daar gewoon in mogen werken. Geeft de mergel tijdens de sessies wel eens een geheimpje prijs in de vorm van een fossieletje of zo? Ja. Dan zie je lui die dat dan, bij mijzelf daar in de groeten zit gezegd, neven de boeddha zo'n ding uitsteken, de oog in de groete fossiel. Is dat deze? Ja. Ja? Ja, toen moest ik de boeddha gewoon verschuiven, want ja, was een zeeegel, dus dat is nog geen afgevallen door het weer. Dus dit is het fossiel van een zeeegel? Ja. Ja, denk ervoor.
Maar Marlies, wat vond Boeddha daarvan? Dat de plaats moest maken voor een zeeegel? Nou, Boeddha vindt gewoon dat alles liefde is, dus ook de oceaan. En Boeddha is de broerste niet, hè? Nee, dat is... Hier Dat heeft is je wel het, wat lui je ons gemaakt, hoor. maar er zijn ook lui die zo perfectionistisch zijn. Leuk is dat, hè? Dat Ja. als Geert het hier neerzet, dan komt er al wat Ja, stuuf zo van af. Ja. ja. Blijf altijd leven, hè? Dat mag Ja, niet. nee, dat is... Ja. Maar er zijn er ook lui die zo perfectionistisch zijn dat ieder schelpje dan goed zou moeten. En dan moet ik even omdraaien. Hoor. Zien dat de controlfreaks? Dat Ja, zien de die wel af. perfectionisten, Ja, ja. en dat zeg ik dan wel zo even van jongens, dat heb ik even geleerd. Want dat is miljoenen jaren uit. Ja, maar soms dan veranderen ze en durven ze dat toch te laten. Dus ja. Voor mij alleen maar gehad, hij maakte dus alleen maar een blokje precies, met nog precies 10 bij 10 bij 10. Ja hoor. En anders niks aan wat. Dus. Zien dat dan ook de uitdagingen voor dich? Dat zien de Verhogen hem door Ja. om die Ja. mensen het te laten loslaten. Ja, dat is zeker een uitdaging. En wat ook een uitdaging is, hij was een schilderclub uit Frankrijk en die waren bijna 90 jaar. Ja. En die wou zo keer hij komen magelen. En dat worden ook Fransen. En die schilderde, dat was een schilder, ja, Fransen. En de uitdaging wordt toen, ja, ze zijn een klein stukje met Geert gelopen, het ging niet zo iets. Maar de uitdaging wordt dat de ene man afasie had. En toen heb ik gewoon gezegd, schreef maar gewoon lettertjes op de margel. En ja, zodat de mens zich toch kon uiten. Zo, Franse woordjes. Dus, en er zijn ook lui die gaat met muziek doen, die zetten muzieknoten erop. Dus het is eigenlijk om de lui te bevrijden van die grenzen van boemeldigom beantwoorden. In die 12 minuutjes dat we nou met elkaar in gesprek zijn geweest, is mijn één ding ook wel, correct me if I'm wrong, duidelijk geworden. La Balance slijt eigenlijk ook wel een beetje op oogtwieën. Ja. Volgens mij ziet het perfect in balans, of niet? We zijn helemaal in balans. Ja. Hier heeft ook dat adres ding voor mij uitzeerd. En het is mijn jeugdvriend, die ik op latere leeftijd ben tegengekomen. En hoe we dan samen La Balance hebben. Goh, Ja. dus jeugdvrienden van elkaar en die cirkel is pas later Ja, rondgekomen. we zien zelfs, 30 jaar. we zien zelfs met 60 jaar ben ik getrouwd.